gaan we naar Rivke toe. We zijn er, Junior. Dit is de eerste die ik nou test. Hier is mijn chili con carne met kip. Dus echt weer een oproep. Alsjeblieft, kom bij ons team. Hallo allemaal. Hallo. Wij zijn de kerkjes. Leuk dat jullie deze vlog van vandaag. Het is vrijdagochtend. Laatste ochtendje van de week. Dit is toch nu je dag? Voor vakantie had Floor jouw binktas meegenomen, hè? Ja. Dat klopt. Maar het is niet mijn tas, het is wel nog steeds jouw tas. Ja. Hebben jullie er zin in? Ja! Je moet wel even iets gaan smeren, man lief, want anders gaat het niet lukken. Ik heb er wel. Ik had eerst mijn zin in smeren. Het leuk in de klas niet. Ja, maar ik heb ook zin in school. Dat hij laat ze dan. Maar wij gaan gewoon dus ook. Hey! Hè? Maar weggooien. Goed? Nee, in de prullenbak natuurlijk. In de prullenbak natuurlijk. Ik ga hier puntjes in doen. Ja, dat is goed. Noutje in school? Mag wel. Wat gaan wij doen? Een luchtalarm. We gaan eerst naar papa. Dan gaan we lekker koffie halen. Even kijken hoe het bij papa gaat. Kun je even filmen. En daarna? Gaan we naar luchtalarm. Dan gaan we naar Rivke toe. En je hebt hier een eentje. Ja, en hier is een rugzak bij met speelgoedjes en een iPad. En een pakje drinken. En nog met mijn hele toeter. En ik wilde een blauw. Ja. Mama, die de haartjes moeten geverfd worden, dus dat duurt iets langer. Mag jij mee, hè? Gaan wij gezellig samen op stap. Zullen we bij papa gaan kijken? Ja. Oké. Okay. En het regent. Nee, toch zeker? Zullen we het eens gaan voelen? Ja. Ga maar eens voelen. Ik ga wel ruiken. Ga je ruiken? Ja. Doe maar ruiken. En? Je moet open doen, toch? Ja, ik doe de deur even dicht en dan gaan we lopen. Dan kun je het gelijk even voelen. De oudsten zijn nog thuis. Ja? Doe maar lopen. Volgens mij een keer gelijk. Ik ga het voelen. En, regent het? Nog niet. Het ruikt naar regen, maar het regent nog niet, toch? Nee. Oké, okay. Nou kom op naar papa. We gaan te voet, goed? En je auto is toch niet nat? Nee, mijn auto is niet nat. En papa ook niet? Nee. We zijn er, Junior. In de? Waar zijn we? In de? In de bakkerij. In de bakkerij. En wat is papa aan het maken? Weet je dat? Kijk eens. Wat is papa aan het maken? Ja. Ja, wat zijn dat? Wat zijn dat? Het zijn bananen, papa. Worstenbrooi, kristalmoot, 42 minuten. En ik blind, hè? 35 minuten, dan is het helemaal alleen. Ik heb wel eens gedaan, of niet? Denk het wel. Had ik hem ook goed gelegd, of niet? Nee, die ligt niet goed. Voor het wegleggen moet ik nog wel kijken. En wat gaan jullie doen, Junior? Naar wie? Naar Rivke. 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 Goed zo. Ja, Rivke. Niet Rivke. Dat is een beetje raar. We hebben een heel leuk ijs maken. Ik kan Lars wel laten zien. Ijsje. Oh, van, die staan nog niet in de vlog. Of bedoel je die niet? Dat ijsje? Ja? Nee, die staan niet in de vlog. Nee. Dus, ik had hem al op Insta, maar is er een andere die hij wil? Tini Pongenstar. Ja, hij is echt wel lekker slim. Een hele populaire cocktail. En ik wist eigenlijk helemaal niet dat hij bestond sinds 2 maanden geleden. En een maand geleden.
En toen waren wij in een restaurant in Rotterdam, een populair restaurant, en er kwam allemaal die cocktails erbij. Wat is dat? Toen waren we met Rifke en chef toevallig en ja, dat is toch maar een unicornstaart, ja, daar moeten we ijs van gaan maken. Dus het is gelukt. Hij is echt heel lekker. Het is wel leuk om te vertellen, we doen wel voor, proberen te ontwikkelen. En we hebben nou een soort groentebroodje vegetarisch. Een bladerdeeg, mixt groenten erop en kaas en tomaat. Dit is de eerste die ik nou test. Wil je proeven, Junior? Bebe. Weet je niet. Ik heb hem nog niet geprobeerd. Mama? Het is een pizza. Het is eigenlijk een soort pizza, Junior. Nieuwe pizza. Wil Eline wel proeven? Ik vind het allemaal wel leuk. Ik ga even koffie zetten. Mama? Mama? Ja, lieverd. Ik wil ook papa. Ik vind hem wel lekker, maar ik denk niet dat het hem kan worden. De bakkers testen wij daar altijd. En dan... Misschien zou dan misschien plaatpizza beter zijn of zo, die in stukken... Mama? Wat denk je? Mama? Elke keer een andere plaatpizza? De camera open. Junior, niet als ik met papa aan het praten ben tussendoor. Vind mama niet zo leuk dit. Toch? In jouw mening? Is dat niet een idee? Plaatpizza? Nee. Ja, hij moet wel van bladerdeeg. Hij moet van bladerdeeg. Want we hebben al een pizza. Dus dan ga ik met, als ik, ja, we hebben een kleine pizzatje hebben we, die verkopen we heel veel. Ja, als ik dan hetzelfde ga maken, maar dan in een plaat, dan... Hij is wel goed, toch? Hallo Jacques. Kun je ook proeven? Je bent een kaasbroodje met... Ja, een kaasbroodje waar we in de Efteling op hadden, achter het scherm. Hè. Daar is dit idee van mij door gekomen. Lekker. Ja. Ja, ik vind het wel lekker, maar ik weet niet of het gaat worden in de verkoop. Ik vind het ook wel lekker. Het is nou wel super vers natuurlijk. Ik denk dat het lekker is bij de soep of zo. Ja. Oh. En jij vond hem ook lekker? Ja. Weet je wat het is? Je blijft ervan eten. Ja, dan wel. Als je een hap hebt genomen, wil je de rest ook nog eten. Hij is vegetarisch, wel leuk. Toch wel meer naar vegetarisch. Dat weet ik niet of ik al verteld heb in de vlog. Over ons sausijzenbroodje. We hebben ons sausijzenbroodje. Hebben wij al meer dan een half jaar vegetarisch. En daar zeggen wij er niet bij. Dus dat is gewoon, wordt als sausijzenbroodje verpakt. Zelfs de pittig is veganistisch. En ze gaan ook bijna net zo hard. En een paar mensen die. Die het geproefd hebben, die zeiden wat is er veranderd, ik vind ze niet meer zo lekker. Maar er zijn ook gewoon die het wel weten van de winkeldames en zo, die zeggen ja, ik vind het lekkerder. Er zijn ook winkeldames die het weten, die zeggen ik vind het minder lekker. Maar dat kan ook hier zeggen. Ja, want zelf vind ik de pittige eigenlijk lekkerder en de gewone vind ik iets minder lekker. Die pittige gaat 2 kilo sambal, hè? Op 15 kilo, dat zijn korreltjes van... En veel plezier bij Rifke. Ja, dankjewel. Neem er eentje mee ook. Laat Rifke ook even testen. Nou, ik wou eigenlijk weer een afvat meenemen naar Rifke. Ik vind het afvat heel erg. Oh, nou neem je die mee. Ik ga dus chili con carne maken. Maar niemand weet dat ik het met... een soort vegetarische kip doe. Dat is wel raar, want het is veel duurder dan gewone kip. Dan gaan we vanavond kijken wat ze zeggen en wat ze ervan vinden en of ze proeven dat het geen echte kip is. Ik had, vind ik wel leuk. Ja, ik had ook een TikTok gezien van iemand in Amerika en die had ook zo'n soort iets. Nou, of in Nederland, ik weet niet, die had ook zo'n soort iets en die zei dat het wel echt gewoon precies naar normale kip smaakt. Ja. Dus ik ben me ook benieuwd. Ja. Hier is mijn chili con carne met kip stukjes. En het ziet er wel heel lekker uit. Ik heb de bruine bonen apart, want er zijn altijd wat mopperaars op bruine bonen. En ik heb nog een komkommertje met chili gemaakt. De watermeloen is al stiekem van gesnoept. Crème fraîche hoort erbij. En ze mogen een blikje of een flesje uit de bar. Ja, wat, dat is Mexicaans drinken. Zo, ruig hoor, madelief. Jij bent lekker ruig bezig. Je doet net of dat je 16 bent met je fles aan je mond. Jawel. Hoppakee, ik ben 16 jaar. We hebben Mexicaanse avond.
Is ze desperados Mexicaans? Ja, moet je dit gewoon zo eten? Oh. Of Spaans? Moet je gewoon zo eten en dat kan ook met rijst. Maar ik had geen zin in rijst, dus ik heb lekker briochebrood. En een beetje komkommer in het zuur. En niet iedereen vindt bruine bonen lekker, dus die heb ik apart. En lekker water moet doen en zo moet iedereen. Het zijn de bruine bonen van oma Michiel trouwens. Dan weten jullie dat. En de maïs is ook van oma Michiel. En ik wil heel graag weten wat jullie ervan vinden. Wat is benieuwd. Maïs, dat is de gele stukjes daarin. Papa noemt het maïs, maar ik noem het maïs. Maïs. Hoe zeg je dat? Hoe zeg jij het? Maïs. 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 Ja, maïs. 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 Dat is Brabants, denk ik, maïs. Hoe ik het zeg. Maïs. Hoe zeg jij het, Sophie? Maïs. Maïs? Mm-hmm. Dat is meer maïs. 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 Nee. Ja, ik. De familie van mijn moeder, dat waren allemaal loonwerkers. En ik ben ook echt buitenaf opgegroeid. En dan heette het maïs. Maar ja, hoe jullie het zeggen, zo staat het er wel. Ja, en, ik heb ook geen ander woord. Wie heeft het al geproefd? Ik heb. Oh. Lekker? Warm. Warm. Nou? Lekker? Wat? Ja, het brioche was lekker. Brioche broodje. Hoe vind je die kip? Lekker? Lekker. Ja? Ja. Eline weet het. Is dat kip? Nee, het is het kip in. Het is met kip. Geef de kip zo apart. Zure room, daar hoort er dan ook bij. Nou, toen was Eline. Dan ga ik opscheppen. Kun jij jezelf in de camera houden? Ik ben naar school geweest en... donuts ben ik gewoon mee bezig aan het bakken en nu ben ik aan het eten. Oh, nou leuk hoor. Ja. Tussenuren, want tegenwoordig nu zitten ze in de examenjaren. En dan mogen ze tussenuren naar huis komen. Dus in één keer zitten ze allemaal hier kids thuis. Ja. Waarom mogen wij dat niet dan? Omdat je nog klein bent. Klein. Nou. En omdat de vierdejaars en zo sowieso heel veel tussenuren hebben. Nou, ik ben ook naar school geweest en dat was eigenlijk. Oké. Okay. Ik ben naar school geweest en ik heb nog een pakketje opgehaald en dat was het. Pakketje? Ja. Ochtend toch? Nou, ik ben ook naar school geweest en ik heb net training gegeven aan Madelief. En zometeen ga ik bellen met een coach uit Amerika en dan vanavond heb ik nog een feestje. Ik ben vanmorgen met junior naar de kapper geweest bij Riffke om mijn haar te laten verven. Ik ben eerst nog in de bakkerij komen kijken. Ja. En vanmorgen, dat weet papa nog niet, wie heeft jou vanmorgen naar school gebracht? Nout, hè? Oh. Ja, die staat allemaal klaar. Ik zei, nou, als jij nou eens eventjes gewoon zo naar school fietst, dan kan ze mee. Dus toen ben ik, daarom was ik al vroeg in de bakkerij, kon ik wel even naar de bakkerij. Ik ben naar Riffke gegaan en toen was ik thuis. Papa mag door. En toen kwamen opa en oma. Ik heb junior opgehaald. Want die gaat logeren, want die gaat morgen naar de voorstelling van Jokie en Jet. En toen ben ik gaan werken op kantoor. En ja, dat was eigenlijk best goed. Doe wat, Madelief. Ik ik film jou wel. Ik ben naar school geweest, toen ging ik... hockeyen. En ik ging ook nog voor het hockey pakketjes ophalen. Mm-hmm. En dat was het eigenlijk. En wat je bent je goede hockeytrainer? Hoe heet die? Nieuwe, hè? Ja, één is nieuw en de andere is een beetje oud. Oh, en hoe heet die nieuwe? Merel. Oh, wat kost het een beetje? Nee. Ja. Ja? Ze dus zijn samen naar de fiets gegaan. Hartstikke goed. Oh, dat is wel handig. Goed. Ja? En Maddy, wie moet jou morgen fluiten? Moet nou fluiten? Ja, dan weet hij eens hoe het is als je commentaar krijgt als scheidsrechter. Oh, ik heb ook gekregen van mij. Jij kreeg je commentaar. Nout geeft wel eens een beetje commentaar aan de scheidsrechter, wat absoluut niet mag bij de hockey. Jij doet het wel netjes. Dat moet ook van mij. Als ze bij mij een grote mond hebben in het team, dan haal je gewoon eruit. Dan spelen we maar met een man minder, want we zijn nog maar met 10. Dus we hebben morgen wedstrijd met 10 man maar. Dus echt weer een oproep, alsjeblieft kom bij ons team.
Nou, wij zijn hier een beetje aan het opruimen en over school aan het kletsen met de twee jongens. Komt Eline binnen met een bordje. Ziet hij lekker uit? Ja, het ziet er echt gewoon heel leuk uit. Er komt nog wel wat aan, maar... Nog wel wat. En als Flor en Guusje hier zo meteen naartoe komen, kunnen ze wel meenemen over Chef en Rivka. En even één ding, hè, Eline. Dat. Ja, ik kan het nog even opruimen. Oh, oké. Okay. Inclusief vloer, had ik gezegd. Ja, dat is het goed. De kerk is dan niet zo moeilijk, hè? Wie mag de eerste proeven? Waar komt de eerste? Je weet wat het is. Eigenlijk komen we alleen maar dezelfde dingen. Dus... Oh, dit is chocoladeglazuur met karamelchocola. Die karamelchocola is gesmolten. Dit is gewoon glazed donut. Dit is donut met koekjes. En dit is pure chocola met koekjes. En dit is met roze en confetti en als Cookie Monster. Er zit ook pure chocola. Heb je allemaal die dingen uit de bakkerij gejat? Wat verdorie. Ja, waarom moet ik het anders aan? Dus die zie je allemaal dingen uit de bakkerij hier voorbij. Ja, is goed toch? Die oogjes ook. Ja, die stonden hier nog. Oh. Je mag eens eerst. Kun je die niet voor de bakkerij gaan maken, die cookie, die donuts met die cookie? Ja. Nee, dat is dik leuk. We hebben van die donuts, hebben we. Oh ja, dat is hartstikke makkelijk. Is het ook wel leuk uit? Ja, maar maak niet uit, papa. Nou, papa eerst dan. Nee, Nout. Kijk maar even of ze lekker zijn, want ik weet niet of ik hem eet. Oh. Is hij nog lekker ook? Nou, ik ga verder. Ja? Ja. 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 Ik er ook in. Oh, pak die. Ik heb iets aan ogen. Oh. Ja, ze voelen goed, ja. Ja, ze voelen goed. Laat maar even. Die heb ik ook proeven. Nee. Wel, die heb ik proeven. Nee. Ja, voor mij. Ook eens proeven. Ja, lekkerder dan van de fabriek, ja. Dit was weer een dagje uit ons leven, hè. Dus jij mag afsluiten. Jij vindt ze lekker, hè? Ja. Jij niet dan? Ik ook, maar ik... Niet doen. Zit jij nog te doen? Ik wil niet nog een... Jawel, de batterij gaat op. Snel afsluiten. De batterij gaat leeg. Dus Madelief gaat af. Bedankt voor het kijken van deze vlog van vandaag. Morgen 4 uur zijn we. En we hopen dat je abonneert. Houdoe. Houdoe allemaal. En we hebben weer een hockey zaterdag. Vier van je kids meedoen. Wat gebeurde er, Merel? Echt een bal tegen man. Merel deed echt zo. En Bob zei, oh my god. Bedjes tijd.